Geen bal. Ah! Au! Kies erop mensen, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video vandaag! Yo mensen, we zijn bij een nieuwe video! Mijn buren hoor. Oh ja, kut, je hebt natuurlijk buren. Oh sorry, ik wil niet vrij zijn. Ja, jij bent rijk. Mensen, wij gaan vandaag lekker tinderen. Maar niet zomaar Tinder, net zoals de vorige keer. Vandaag gaan wij challenges doen. Naast Tinder. Ja. Werkt als volgt. Na elke match doen wij steen, papier, schaar. De verliezer doet een challenge. Als het gelijkspel wordt, dan doen wij een challenge tegen elkaar. Mocht jij nou meer video's willen zien met deze... dame. Dit. Dan 2500 likes en ik bedenk een nieuw concept. Speciaal voor jullie. Voor de boys. Je weet het. Oké, wij gaan even verschuiven naar de zijkant. Ja, kom maar lekker dichtbij. Dan kan hier in beeld. Tinder. Ik zal even snel haar profiel laten zien, zoals de vorige keer. We hebben haar Vinnebel genoemd, want mevrouw wil haar eigen naam niet. Dat vindt ze schande. Maar goed, ze is daar just for fun. Dit zijn de foto's. Je werkt bij de kapper. Bij Fuego Hair. Dat bestaat niet. Dus laten wij maar beginnen met match nummer 1. Brandon, 21 jaar. Brandon zei tegen ons. Damn, your eyes give me a mystery vibe. And it has me addicted to you. Hoor dit, ik kan gewoon Casper the Ghost gaan spelen in real life. Want ik besta gewoon niet in dit gesprek. Klopt. Dus ik zei, of je hebt even geduld. Ja, true. That's my bad. Maar at least heb ik je aandacht. Broer, dat Engels en Nederlands door elkaar praat. Ik heb daar zo'n scheidekel aan houden. Ja, true. That my bad. Maar at least heb ik je aandacht soort van. Wat een slechte start. Zou je me een tweede kans kunnen geven? Gooi een leuke openingszin en wie weet krijg je die tweede kans. Het ding is, je lijkt me een geweldige meid. Straight to the point en hoogstwaarschijnlijk een ride or die type of woman. Ik ben een schrijver die op zoek is naar zijn muze voor een geweldige roman. En ik denk dat jij het compleet kan maken. Ik vraag je uit voor een koffie of thee date bij een leuk tentje die ik ken. Netflix en chill komt waarschijnlijk niet voor in zijn woordenboek, maar... Nee, goed zo. Wat goed zo? Ja, dat ga je niet doen. Ja, natuurlijk wel. Nee. Je moet gewoon een filmpje pakken, je weet dat. Er is nog nooit een jongen geweest die zo'n romantisch iets tegen me gezegd heeft. Kan ik aannemen dat dat dus een ja is? Zeker, geweldig. Dan kan ik je vragen om je nummer. Zodat we elkaar beter kunnen leren kennen en kunnen afspreken voor binnenkort. En dat gaat niet gebeuren. Nee. Steen, papier, schaar. Let's go! Bam! Grabbelen. En het wordt... shot sojasaus. Hou je van sushi? Ja. Dat boeit niet, want het is sojasaus. Ho? Dat heb je vaak. Dat heb je vaker gedaan. Oké, nou. Oh, godverdamme. Ik zeg je eerlijk, ik weet niet of dit goed is voor je gezondheid. Nee, dat weet ik ook niet. Dit is wel veel hoor. Ben je ready? Nee. Ben je ready? Nee. Ik ook niet. Jongens, ik heb puur zout gewoon. Oh, ik ga stuk. Mukhtar, 27 jaar. Mukhtar zei tegen ons, love you beautiful. Mag jij het telefoonnummer geven? Waarop ik zei, tuurlijk, wat jij wil. Jouw telefoonnummer of WhatsApp nummer, wat in principe hetzelfde is. Ja. Dan kan ik jou contacteren, ik wil het seksen. Vrienden maken, ja. Als je wil. Dus ik zei, je wilt het seksen? Ja, ja tuurlijk. Oké, let's go. Ja, maar hoe kan contact opnemen ik... jou heb geen telefoonnummer. Ik bedoel, jouw telefoonnummer heb ik niet. Was die dronken of zo? En die ga je ook niet krijgen. Steen, papier, schaar. Let's go! Boom! Kut. Oh, we hadden nog niet gezegd. We hebben hier een challenge bakje. Met allerlei dingen erin. Gaat die gang. Grabbelt u maar. Oh my god, dit is niet. Zullen we hier een kut aan? Oké, je tegenstander krijgt water in zijn mond. Probeer degene te laten lachen. Oh jee. De slok. Moet je wel kijken naar mij? Ja, sorry. Mevrouw, trekt hier gewoon de... Hey, doe nog een keer. Deze meid. Oh. Daniel,
22 jaar. Daniel is professioneel 30 seconds speler. Daniel zei tegen ons: dit klinkt misschien heel raar, maar ik volg dus al een account op Insta die jouw foto's gebruikt onder een andere naam. Met nog best veel volgers ook. En ik dacht hier, ik ben de lul. Ik denk hij heeft mij door. Dus ik zei, dat account ben ik zelf. Zegt hij, je hebt heel mijn openingszin verpest. Haha. Als je hun welk account zou sturen, en dan stuurt het account van NASA. Because you're out of this world. Oh mijn god. Maar is Finne wel je echte naam? Dus toen legde ik uit. Ja, alleen op Insta heet ik Finne. Dus ik dacht dat je dat bedoelde. Oh, vandaar. Ha ha ha. Waar kom je vandaan? Uit mijn moeder. Bruh. Pleur op hoor. Ha ha ha. Je moeder heeft goed haar best gedaan hoor. Tijd even op, mama. Kijkt ze dit? Ja. Oh echt? Hoi. Er komt nog meer over Mansie. Dus mevrouw, sorry alvast. Ja joh, ze heeft 10 kinderen. Kinderbijslag is tegenwoordig goud waard. Hahaha, ha, ha. Heb jij ook al 3 kids? We kunnen ze wel maken als je wil. Niet zo. Wil je niet eerst trouwen joh? En dan stuurt hij ze Snapchat. Praat wat makkelijker dan via de Tinder chat. Dit is gewoon de standaard smoes die boys gebruiken om over te stappen op Snap. Heb ik die zelf ook gebruikt? Ja, zeker. Zeker. Ik jou als eerste goed Snapchat. Ja, hey, besef even een verhaaltje tussendoor. Besef hè, zij is in mijn DM geslijt. Hey, boys, we did it, hey. You get me. Dat is onzin, Daniel. We blijven gewoon lekker hier. Je bent toch geen catfish, hè? En vanaf dat moment heb ik niks meer gezegd, want dat was ik wel. Maar ik niet. Maar ik wel. Gaan we weer. Steen, papier, schaar. God, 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 gloeiende. MB Nutrition. We go internationaal. En dat is de reden dat we go on vacation, because we need to do MB Nutrition internationaal bekend maken. Dat is handel hoor. Tering tyfus. Ja, doe maar grabbelen. Grabbel. Yes! Waxstrip. Ja, ja, dat is ie. Doen we dit beneden? Zo. Film je al. Mensen. De challenge waar ik het meest tegenop zie op dit moment is waxstrips. Ja. Vraag me niet waarom ik deze in huis heb. Ja, nee, vraag me gewoon niet. Lekker warm wrijven. Dit is niet sponsord. Zo, kijk die lach van jou ook. Echt bizar. Dat zeg je altijd. Mensen, ik zeg het nog maar even terwijl ik hier lekker aan het wrijven ben. Abonneer op dit kanaal. Nou, is hij warm? Of niet? Ik kan niet even je mond bouwen. Oh, wat ga ik ook doen, jongen? Als mijn ma dit ziet, dan slacht ze me ook af, denk ik. Ik denk, doe ik me die sojasaus in die eieren. Nee, daar kan ze wel op lachen. Mam, ik hou van je. Het is maar arm haar. We hebben er 2. Dit zijn 2. Gaan we ze alle 2 doen? Ja, tuurlijk. Oeh. Ah, jongens. Let eens zien. Oké. Okay. Oh my god. Plak. En de andere daarnaast. Zo, oh, wat een cupplek zoek je ook weer uit. Ja, wat moet ik dan doen? Ik kan het op mijn ballen plakken, maar daar hebben we ook niks aan. Jongens, ik zeg het nog maar even een keer. Abonneer op dit kanaal. En nu ik toch bezig ben, laat ook even zeker wat ideeën achter voor content waarvan jullie denken, nou... Ja, voor soms bij mij. Dat wordt leuk. Ik heb heel veel in de comments gelezen, ga chicks fixen op straat. Mocht ik het dat wel... kan niet, want ik ben er al. Zijn dat nou echt? Dit gaat erin blijven. Nee. Yes. Oké, hey, wacht. Je gaat zeg maar. Tegen de haar richting in, ja. Oké, okay, wacht. Ah! Ouwe. Je wacht ook niet even. Kijk al die haren! Besef je dit even, ouwe. Kijk die haren! Wat de. Hey. Oké, nou, dan gaan we dan voor de tweede. Hey, beter voor je tanden dat je aftelt dit keer. Ik zeg het maar. Beter voor je tanden dat je aftelt. Oké, van 5 naar 0. Oké. 5, 4, 3, 2! Holy shit. Zie je het goed? Ja. Hé, hey, ik zeg je heel eerlijk. Oei, joh. Hé, maar het zit een beetje Adidas. Adidas tegen, ja, het Adidas logo. Ja. Sponsor me. Ozan, 22 jaar. Ozan zei tegen ons, kappertje hè? Hoe goed ben je met baardjes? Ik ben ervoor geknipt. Bars. Ah, damn. Je had een dag eerder moeten reageren. Ben nu al naar de kapper gegaan. Hij heeft me wel ziek verpest. You probably have done a better job. Nee. Ja, dan hebben we ook niks meer aan deze match. We kunnen op andere manieren van elkaar profiteren, toch? Dat klonk echt fuckboyerig. Klopt. Maar vertel. Ik moet je wel beter leren kennen, hè? Wat is dat nou voor onzin? Broer, ben je gay of zo? Maybe I'll let you know after a few dates. Ja, doei. Wat een onzin. Ha ha ha. Wauw.
Kort lontje jij, hè? Hoe is dit onzin? Wat wil je? Fuckbuddies worden? Jazeker. Nee. Nee. Misschien. Is goed. Regel jezelf in een lingerie voor me, dan regel ik Van de Valk. Steen, papier, schaap. Gelijkspel. Oh. Dat betekent dat wij het tegen elkaar op moeten nemen. In. Wie de meeste hete chips eet binnen 10 seconden. Oké, mensen, jullie moeten beseffen. Carolina Reaper chips. Een van de hete chips die er bestaat. Dit gaat eigenlijk niet eens een challenge zijn, dit wordt gewoon pijn. Oké, 3, 2, 1, go. Sander, 23 jaar. Oh, hij is wel knapper. Baby, I can understand it. You're changing, I can't stand it. Nieuw in Amsterdam and looking to meet new people in the area. 50% Nederlands, 50% Engels. 1,89 meter. Zo. Sander zei tegen ons, je weet wat ze zeggen. Once you go Sander, you never want an ander. En ik zeg je eerlijk, ik vond deze best sterk. Ik vond het echt goed. Dus toen zei ik, weet je wat ze nog meer zeggen? Once you match with Finne, mag Sander daar niet naar binnen. Hey. Ah, wauw. En waarom mag Sander niet naar binnen? Omdat Sander het probeert bij de een en de ander. Bars. Wauw, jij bent echt een prachtdichter. Nee hoor, ik ben heel trouw. In dat geval mag je misschien wel naar binnen. Dit gaan we niet doen. Oeh, dat klinkt al een stuk beter. Een stuk beter? Klinkt niet heel enthousiast. Misschien toch maar niet dan. No, klinkt echt supergoed. Dat dacht ik. Haha, dus wanneer? Haha. Oh, gelijk de kans pakken. Wanneer je kan. Ik kan nu, morgen, zeg het maar. Doe maar van het weekend, joh. Oké, waar en wat. En dat was het, want ja. Oké, let's get it. Steen, papier, schaar. Gelijk spel. Ai. Wij gaan tegen elkaar. Gewoon ei drinken! Wat? Oh ja. Ja. Een rauw ei drinken. Nou, en dat moeten we dus allebei doen. Oké, mevrouw de keukenprinses tikt de eitjes even kapot. Oh, dat vind ik zo ranzig. Ei. Gadverdamme. Oké, wie gaat de eerste nemen? Ik denk jij. Ewa, drink een muts. Nee, sorry, ik kan mijn mond echt niet aan. Waarom roei je er ook zo? Ja, hallo, anders dan heb ik die. Dan heb ik dat spul. Nu ziet het er nog uit als sinaasappelsap. Gangkamp. Pushy. Wegwezen. Pushy magnet. Voordat is een. Sorry hoor. Connect me. Dat is toe. Eeuw. Oh, Mitch. Ah, je slik je door. I swallow. I don't spit, man. Was het nou lekker? Nee, nu snap ik wel waarom meiden niet slikken. Marijn, 19 jaar. Marijn beschikt over verschillende goede eigenschappen, maar de beste zijn mijn bielen. Kijk, als je nou een meid was, dan had ik hier zeker op gehad, maar dit is gewoon raar, man, bro. Nee. Marijn zei tegen ons, maar ben je op zoek naar een beetje fun? Tuurlijk niet. Mega veel fun. Uit, laat me je het geven. Wat is je Insta? Praten we daar verder. Dus ik zei, dacht je dat? Zo makkelijk is dat niet. Zo makkelijk schat ik je niet. Maar met een meid zo mooi als jij loop je het risico op een nep-accountje. Dus ik moest mezelf weer even redden. Oké. Dus ik zei, nou ja, ik kan ook wel weer weggaan als je dat liever hebt. Boys zijn daar bang voor. Ja, want als ze eenmaal een mooie dame hebben, dan willen ze die ook vasthouden. Dat weet ik. Oeh, beetje pit, daar hou ik van. Maar voor mij is het simpel. Via Tinder praat ik niet verder en een instaatje kan geen kwaad, toch? Nou vriend, als jij niet verder wil praten, daar heb je mij niet mee. Want ik lees mijn DM niet. Wat? Ik lees mijn DM niet. Zo. High class, je hoort het. Zo. Zorg eerst maar eens dat je dat verdient. Haha, hoe verdien ik het? Complimenten, foute pick-up lines, whatever you want, mommy. Foute pick-up lines, verras me. Je hebt geluk dat het rond Halloween is, dan vallen die kreunen van je niet zo op. Zo, enge pick-up line. Wat is het verschil tussen een ram en een geit? Ik kan mijn lul niet in je keel geiten. In je keel geiten? Ram, rammen. Oude Marijn, dikke shout-out naar jou, vriend. Maar daarna hebben we niet meer gereageerd, dus Nee. Het spijt me. Hij was goed, maar niet goed genoeg. Steen, papier, schaar. Let's go! Bang! Grabbelen. Hup. Bel je ex en zeg dat je hem of haar mist.
Als diegene het niet gelooft, moet je hete chips eten. Nou, ze kan haar ex niet bellen, want ze heeft geen ex. Nee. Dus dan maar hete chips. En nu is het een andere. Namelijk, Cheetos Verleming Crunchy. Crunchy. Zie. Dit is echt gewoon rood, rood. Dit ruikt naar problemen. Oké, jullie zien het. Dit heeft ze vaker gedaan. Zou ik wel kunnen verwachten dat ze gememd zou worden, maar goed. Let's get it. 3, 2, 1. Start. Kan sneller. Kan sneller. Kan sneller. Kan voller. Kan sneller. Kan sneller. Kom op, je bent wel wat gewend in je mond. Kom op. Kom op. 2, 1. Stop. Oh. Nee, niet lekker? Ik heb best genoten. Dit ding is ook veel te groot voor mijn mond. Oei, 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 oei. Gaat ze toch weer de fout in? Te groot voor mijn mond. Dat zegt ze vast vaker. Robin, 19 jaar. Soort van topsporter in mijn vrije tijd. Ja, tuurlijk. Maar ik kreeg een knieblessure, dus ik heb... Echt, hè? Robin zei tegen ons. Hé, ik ben mijn telefoonnummer kwijt. Mag ik misschien de jouwe? Heb je niks beters? Creativiteit was op. Jammer, hè? Nogal ja. Maar ik heb nog steeds geen antwoord gekregen op mijn vraag. Als je een betere openingszin op me gooit, dan zou dat misschien kunnen. Hé, Vinnebel, jij hebt een opening en ik heb zin. Jeetje, die is zo oud. Die is echt al heel oud. Het werd er niet echt beter. En wie zegt dat ik zin heb? En ik zei ook, denk jij nou niet bij jezelf, heel Nederland heeft deze al 80 keer gehoord, laat ik wat origineel zeggen. Waarop wij antwoorden, nope. Nou ja, Robin, dan gaat je kans. Gaat dit aan je voorbij. Steen, papier. Ja! Ga maar. Ik weet gewoon dat dit gaat zo slecht aflopen voor mij. Ik weet het gewoon al. Ik heb een joker erin gedaan. Door naar de volgende. Robert, 26 jaar. Robert komt uit Brazilië. Houdt van salsa, bachata en kizomba. Geen idee wat het is. Robert zei tegen ons. Damn, wat een match. We hebben al wat gemeen, zie ik. Blijkbaar heb jij ook een goede smaak. Dus ik zei, smaak in mijn mond, ja. Maar of dat jij een goede keus bent, moet je nog maar bewijzen. Wauw, jij bent echt pittig, hè? Daar hou ik van. Vertel, hoe moet ik dat bewijzen? Ik vertel niks. Jij laat maar zien wat je in huis hebt. Ik weet niet waar je naar op zoek bent. Dus zeg maar wat je wil zien. Vriend, wees een vent. Maak voor een keuze. Juist. Dus ik zei ook, Robert, wees een vent en laat zien wat je in huis hebt. We zijn niet aan het knikkeren. Kom op nou. Het is niet niks. Je zou het niet kunnen handelen. En wat dit? Robert. Laat me niet lachen, joh. Je ziet er zo schattig en lief uit, maar je bent echt heel stout, hè? Damn. Wat ik allemaal met jou zou doen, vertel. En ik denk als ik dit op YouTube laat zien, dat mijn account weg is. Maar ik ga het toch proberen en ik knip de... Je piept de ik, helemaal uit. Precies, dat ja. Daar gaan we. Als je nu hier was, had ik je tegen de muur aangezet en ging ik tegen je aanstaan met een hand om je keel en de andere achter je hoofd. Ik zou een tijdje in je ogen kijken om je meer onder spanning te houden en me nog meer te verlangen. Dan zou ik lichtjes op je onderlip bijten en zou ik je heel sexy zoenen. Ondertussen zakt mijn hand van je keel naar je k*** waar ik je stevig vastpak. En dit was nog maar de helft. Daarna draai ik je om met je gezicht naar de muur toe en pak ik je bij je keel met een hand en met de andere haal ik je haar weg voor je nek. Ik sta tegen je aan, je voelt mijn hele lichaam tegen je aandrukken, je voelt mijn adem in je nek en in je oor. Langzaam begin ik in je nek te zoenen en op je oor. Jij begint sneller te ademen en krijgt... What the fuck? Wil je dat ik doorga? Nee! Dus ik zei ook, stop maar vriend. Waarop hij zei, wat is er? Je vindt het toch leuk om fun te hebben met je fake account? En ik denk dat deze man niks door had, maar puur omdat hij werd afgewezen, zei hij dit maar. Ja. Dus ja, sorry Robert. Laatste ronde, let's get it. Steen, papier, schaar. Hatsa! En dat is... een wodka shot. Mensen, de shot wodka. Hallo. Geen idee wat dit is. Zeg maar, mijn ouders die zijn gewoon echt de grootste alcoholisten. Want ze hebben shotglazen in huis. Shout out naar jullie. Zoeken, zoeken, zoeken in alle hoeken. Film die kap. Dit is veel te vol, man. Ja, dit is wel echt heel veel. Oké, ja, fuck it. Oké. Mensen. Santé. Eeuw. Het is echt niet best. Je mag stoppen met... Mensen, dat was weer het einde van de video. Vond je deze video leuk? Doe natuurlijk een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal als je het nog niet gedaan hebt. En vind het er een Instagram in de beschrijving. Doei! Doei!